Shalom bien-aimés, nous vous saluons dans le nom précieux et glorieux de notre Seigneur Jésus. Dus we zegenen jullie in de naam van de Heer Jezus. Et comme vous le savez, Zoals nous jullie weten, sommes en train de voir l'amour de Dieu. we zien de liefde van God. L'amour qui consiste à pouvoir réellement se révéler à nous davantage. De liefde die eigenlijk dat hij zich vertoont aan ons. Ainsi, nous allons lire les Écritures En zo gaan wij de boeken dans le versen livre lezen. de Cantique de Cantique, In het boek Hooglied, au chapitre 4, hoofdstuk 4, verset 1 jusqu'au verset 5. vers 1 tot 5. Que tu es belle, mon ami, que tu es belle, tes yeux sont des colombes derrière ton voile. Tes cheveux sont comme un troupeau de chèvres suspendus au flanc de la montagne des Galades. Zie, u bent mooi, mijn vriendin, u bent mooi. Uw ogen zijn als duiven van achter uw sluier. Uw haar als een kudde geiten die neergolft van het gebergte van Gilead. Tes dents sont comme un troupeau de brebis tondues qui remontent de l'abreuvoir, toutes portent des jumeaux. Uw tanden zijn als een kudde pasgeschoren schapen, die zijn opgekomen uit de wasplaats. Alle werpen zijn tweelingen. Aucune d'elles n'est stérile, tes lèvres sont comme un fil cramoisi et ta bouche est charmante. Ta joue est comme une moitié de grenade derrière ton voile. Geen van hen is zonder jongen. Als een scharlakenrode draad zijn uw lippen en uw spreken is bekoorlijk. Ton cou est comme la tour de David, bâtie pour être un arsenal, 1000 boucliers. Ils sont suspendus, tous les boucliers des héros. Uw hals is als de toren van David, in lagen gebouwd. Er hangen 1000 schilden aan, allemaal schilden van helden. Tes deux seins sont comme deux faons, comme les jumeaux d'une gazelle qui paissent au milieu des lits. Uw beide borsten zijn als twee kalfjes, de tweeling van een gazelle, die tussen de lelies weiden. Que le Seigneur bénisse la lecture de sa Dus parole. dat de Heer de lectuur van zijn woord zegent. Et que le Seigneur puisse nous donner l'explication de cette parole. En dat hij ons de uitleg van dit woord kan geven. Car l'explication de la parole, c'est l'esprit de la prophétie. Het leven van het woord is eigenlijk de uitleg van de versen. Et la Bible dit que la lettre tue, En de mais Bijbel l'esprit zegt vivifie. dat de wet doodt, maar de geest doet leven. Et l'explication de la parole n'est pas par rapport aux hommes. En de uitleg van het woord is niet volgens de mensen. 19 het zegt. Le témoignage de Jésus est l'esprit de la De prophétie. getuigenis van Jezus is de geest van de profetie. Et ainsi la Bible dit En zo zegt de Bijbel. qu'aucune prophétie de l'écriture Dat geen ne enkele soit profetie- l'objet d'une interprétation particulière. Dat hier geen interpretatie kan zijn van een mens. Donc nous comprenons Dus que we la begrijpen prophétie de l'écriture, dat de profetie van de pour qu'elle ne vers, soit pas particulière, zodat die niet verkeerd geïnterpreteerd wordt, on doit témoigner le Seigneur. moet je de Heer getuigen eigenlijk. Car c'était poussé par le Saint-Esprit Want que het les hommes ont was parlé de la part de eigenlijk door Dieu. de Heilige Geest dat de mensen over God hebben gepraat. Et le Seigneur dit, En de Heer gaat les zeggen, Écritures rendent de témoignage de moi. versen die getuigen over mij. Donc quand nous sommes dans Cantique de Cantique, Dus als we in Hooglied nous zijn, comprenons que we il begrijpen, s'agit de notre het Seigneur. gaat over de Heer Jezus. Et lorsque il y a comme un dialogue entre En hommes et femmes, als er een dialoog is tussen man en vrouw, nous comprenons que cette femme We est le begrijpen corps du Seigneur. dat deze vrouw het lichaam van Parce Christus qu'il is. s'agit toujours du Want het Seigneur. gaat altijd over de Heer. Voilà comment nous En lisons les zo Écritures. lezen wij de versen eigenlijk. Voilà comment nous recevons Zo l'Esprit qui est dans Krijgen wij de l'Écriture. geest die in de vers is. Recevoir le De Saint-Esprit, Heilige Geest ontvangen. c'est recevoir Dus eigenlijk l'Esprit de De l'Écriture. geest van de vers ontvangen. Car le Seigneur dit, Want de Heer zegt, l'Esprit vivifie. de geest doet leven. C'est l'Esprit de Het is l'Écriture de geest van qui de va te vers vivifier. die je doet leven. Et ainsi, lorsque tu as Zo. l'explication de l'Écriture, Wanneer je de uitleg hebt van de il vers, faut vivre cette dan moet je explication. die uitleg eigenlijk leven. Il faut vivre cette Je révélation. moet die openbaring leven. C'est comme ça que tu vas manifester la vie.
ga je het C'est comme ça que les leven gens laten ont la zien. vie. Zo Parfois, les hebben gens, mensen het leven. Want soms on croit que voilà, we denken dat recevoir la vie, het leven on ontvangen. reçoit la vie. We ontvangen het La vie leven. était dans Het l'écriture leven was in de vers. et nous avons ressorti En we cette hebben vie. die leven uit de vers Quand tu la gehaald. En reçois, wanneer je die ontvangt, on peut être témoin dan kun je que getuige lorsque zijn tu dat manifestes wanneer cette je vie en toi. dat leven in jou laat zien. C'est ça, En dat is, recevoir la vie. dat is het leven. Donc quand nous comprenons Dus als we que ce qui a begrijpen été écrit dat hetgeen dat geschreven was, devient une réalité dat en toi, wordt een realiteit nous in comprenons jou. que tu as reçu la En vie. dan heb je het leven ontvangen. Mais si Maar als ce qui est écrit wat ne se geschreven is, manifeste pas en zich toi, niet in jou laat zien. bon, tu peux Je déclarer kunt que goed j'ai zeggen, reçu, ik heb het mais tu ontvangen. n'auras pas reçu. Maar je zult het niet Parce que ontvangen la hebben. vie, c'est Want témoin. het leven, dat getuigt La zichzelf. vie est une lumière. Het leven is Et een licht. une lumière Het is est een licht. visible. En een licht is eigenlijk Comment zichtbaar. tu peux être une Hoe lumière? kun je een licht zijn Les gens ne te voient en pas. mensen zien je niet? C'est que tu es ténèbres. Dat wil zeggen dat je duisternis Est-ce bent. que vous comprenez? Begrijp je? Donc, pour être Dus lumière, om licht te zijn, tu dois être vu. moet je gezien Voilà worden. pourquoi Paul En dit daarom zegt nous Paulus, sommes des lettres wij zijn letters de Christ, van Christus, écrites par opgeschreven l'Esprit. door de geest. Parce que le ministère que nous Want avons, het ministerie dat c'est wij le hebben, ministère de is l'Esprit. het een ministerie van de geest. Voilà comment les gens reçoivent Zo moeten de l'Esprit mensen du Seigneur. de geest van de Heer ontvangen. Voilà. Donc, Dus, nous avons déjà vu we hebben al gezien la beauté, de schoonheid, nous avons vu les we yeux, hebben de ogen nous gezien, avons vu les we cheveux, hebben de haren les gezien, dents, de tanden, nous avons vu les lèvres, ja, we hebben ook de lippen n'est-ce gezien. pas? Et nous voyons En we zien aujourd'hui vandaag ta joue jouw Et- hals, comme une moitié de grenade jouw derrière slaap ton is voile. net als een granaatappel. Donc le Seigneur Dus de s'intéresse Heer interesseert à zich toutes les parties du corps. aan alle onderdelen van het lichaam. Parce que vous allez comprendre Want je que gaat la begrijpen, Bible dit, de Bijbel au zegt, commencement était in la het parole, begin was er het la woord, parole était avec het Dieu. woord was met Et God, cette parole en s'est dit faite woord chair. werd lichaam. Donc les cheveux de Dus Jésus, de c'est la haar van parole. Jezus, Ah, dat is ses het woord. sourcils, Zijn- c'est la parole. Zijn wenkbrauwen Ses is het cils, woord. c'est la parole. Zijn, Ses yeux, dus alles, c'est la parole. alles van de Heer is het Son woord. nez, Zijn c'est neus, la dat is parole. ook het woord. Sa bouche, Zijn mond, c'est la parole. is het woord. Ses dents, Zijn tanden, c'est la parole. dat is het woord. Est-ce que vous avez son cou? Dus C'est zelfs la zijn parole. hals is Sa joue, zijn, c'est la parole. zijn, Donc vous allez vanger. comprendre que Dus je gaat begrijpen, tout ce que nous avons dans le alles corps wat wij in ons lichaam hebben, doit nous renvoyer dans les choses moet célestes. eigenlijk ons naar de hemelse dingen brengen. Et la Bible dit En de Bijbel zegt que dat. nous sommes le temple de Dieu. Wij zijn de tempel van de Heer. Quand le Seigneur demanda à Moïse Wanneer de Heer aan de Mozes vraagt construire le om tabernacle, een tabernakel Il te a maken, dit, hij heeft gezegd, fais selon le modèle. doe volgens het model. Mais lui-même, quand il a Ouais. construit son Toen propre hij zijn eigen tabernacle, tabernakel heeft gemaakt, il devrait le faire selon hij le moest het modèle. doen volgens het model. Et nous savons que En wij Adam, weten dat Adam, c'est le hij tabernacle is de het Dieu. tabernakel van de Heer. Voilà pourquoi il a été En dit, daarom is er gezegd, je vais faire Adam ik ga Adam à ma maken ressemblance. naar mijn Parce qu'il gelijkenis, doit want hij être moet selon le modèle. volgens het model zijn gemaakt. Et ainsi nous En zo comprenons begrijpen we dan que tout le corps d'Adam dat het hele lichaam van Adam explique les choses célestes. zegt de hemelse dingen uit. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Donc c'est comme ça que nous, En vous allez zo, comprendre. en zo ga je dan begrijpen. Ce n'est pas de la folie, Het is geen ni gekheid. de la Het philosophie. is geen filosofie. hoor. Parfois, bon, les gens ont Parfois, philosophie. philosophie, La nee. philosophie, Dieu est philosophe. God is ook een filosoof. Voilà pourquoi Paul En dit, daarom zegt Paulus, les philosophes de ont filosofen dit hebben que nous gezegd sommes des races. dat wij van hun Ouais. ras zijn. Donc, Zie même je? les Dus philosophes zelfs de des hommes filosofen van de mensen du monde van de wereld zijn, savent qu'ils sont de la weten race. dat ze van de die Dieu. ras zijn van God. Donc, la philosophie Dus de des hommes, filosofie van de mensen c'est une mauvaise philosophie. is een slechte filosofie. Mais Maar la philosophie de Dieu, de filosofie van God, parce que Dieu, want God, c'est la science du raisonnement. hij is eigenlijk de wetenschap van de gelijkenis. Demandez Ecclésiaste, Hij vraagt aan Ecclesiastes, il avait besoin de connaître la raison hij moest eigenlijk de reden de weten toutes choses. van alles. Et le Seigneur pose la En de question Heer à vraagt Job. van Sais-tu dezelfde pourquoi? vraag aan Jezus, aan Pourquoi? Job. Pourquoi? Weet je waarom? Donc, le Seigneur, Dus de Heer, c'est lui-même hij is zelf, qui connaît la raison de toutes choses. dus die de reden weet van alles. Donc nous comprenons que la Dus joue, we quand tu begrijpen touches ta joue comme Als je ça, je wang zo aanraakt, comprends que Dieu l'a fait pour un God but. heeft het gemaakt Voilà. met een doel. Tu comprendras En je que zal het begrijpen ta dan. joue, Dat jouw n'est-ce wang, pas, ce n'est pas pour aller te dat prostituer. is niet om jezelf te Parce que quand tu prostitueren. ne comprends pas Want ça, als je niet surtout dat- quand als tu as je- des fossettes, Vooral als je Life,
ça te pousse à aller te prostituer. dan ga je Quand tu as eigenlijk des prostitutie doen. fossettes dans En ta wanneer je joue, kuiltjes hebt in je quand tu wangen, regardes ça, wanneer je daar naar kijkt, pose-toi la question, stel je de le vraag, pourquoi de ça. waarom heb ik dit? Ce n'est pas pour aller te Het is niet om prostituer. Là, jezelf tu te commences à sourire prostitueren comme en dan ga je ça. altijd beginnen glimlachen. Et tu séduis les gens. Je gaat mensen verleiden. Donc il dit, ta Dat hij joue zegt, jouw wang est comme une is net moitié als de de helft grenade. van een granaatappel. Et le Seigneur dit En de Heer zegt que les Écritures dat de versen rendent témoignage de moi. getuigen over mij. Et lui-même va En hij compléter gaat zelf pour nog dire que- vervolledigen om te pour que zeggen, ce témoignage soit vrai. zodat die de Ça doit getuigenissen echt être zijn. le témoignage de 2 ou de 3. Dan moeten het getuigenissen van 2 of 3 zijn. Donc cela voudrait dire, Dus dat wil zeggen, quand nous rendons témoignage au Seigneur, als we de Heer getuigen, il faut amener au moins 2 ou 3 dan Écritures moet je op zijn minst 2 of pour 3 témoigner le versen Seigneur. brengen om de Donc, Heer le te Seigneur- getuigen. Dus de Heer, Parle de lui-même hij praat over au zichzelf travers les Écritures. door de versen eigenlijk. Écoutez, En luister, vous allez comprendre que dans le je gaat livre begrijpen dat in het boek d'Exode, van Exodus, Exode chapitre 28, dus Exodus 28, Exode chapitre 28, au verset 31, Exodus 28, il dit ceci. 31. Je commence au verset 31. Dus ik begin bij vers Tu 31. feras la robe de l'éphod entièrement d'étoffe bleue. Je zult de jurk van de Hephordus maken. Il y aura au milieu une ouverture pour la tête et cette ouverture aura tout autour un bord tissé comme l'ouverture d'une côte de maille afin que la robe ne se déchire pas. Zijn halsopening moet dan in het midden ervan zijn. Zijn opening moet rondom een zoom hebben. Werk van een werver. Het moet net zo'n opening hebben als bij een leren pantser, zodat het niet kan inscheuren. Tu mettras autour de la bordure en bas des grenades de couleur bleue, pourpre et cramoisie entremêlées de clochettes d'or. Vervolgens moet u op de zomen ervan granaatappels van blauw, purperen, rood-purperen en scharlakenrode wol maken. Et une clochette d'or, une grenade. Une clochette d'or, une grenade sur tout le bord de la bordure de la robe. Sur tout le tour de la bordure de la robe. Dus rondom op zijn zomen en daarintussen gouden belletjes rondom. Een gouden belletje, daarna een granaatappel, dan weer een gouden belletje en een granaatappel rondom op de zomen van het bovenkleed. Aaron s'en revêtira pour faire le service quand il entrera dans le sanctuaire devant l'Éternel et quand il en sortira, on entendra le son des clochettes et il ne mourra point. Aaron moet dat namelijk dragen wanneer hij dienst doet, zodat het geluid ervan gehoord wordt als hij in het heiligdom binnenkomt, voor het aangezicht van de Heer en als hij naar buiten gaat, opdat hij niet zal sterven. Nous voyons que Dus wij zien, Cantique de Cantique dit Hooglied que zegt, ta joue est Jouw- comme une moitié de jouw grenade. wang is net als de helft van een granaatappel. Et nous voyons que le En wij Seigneur zien dit, dat de Heer zegt, pour que Aaron fasse dat le Aaron service, de dienst kan doen, il va porter la moet hij een robe kleed aandoen. et au bord En de la robe, in die zoom van die, il va van mettre die des kleed clochettes gaat hij eigenlijk et des bellen zetten. Een grenades granaatappel de couleur bleue, van blauw-purperen cramoisie en van et pourpre. scharlakenrood. Donc nous comprenons Dus we que begrijpen dan, cette robe dat kleed eigenlijk, était die jurk, mise wat pour que Aaron entre dat was, hij deed dans Aaron aan, dans le sanctuaire zodat hij in het heiligdom et kon gaan. qu'il puisse faire En zodat le hij dan service. de dienst kon doen. afin Zodat que hij dan, le peuple ait Allez. l'expiation de ses zodat péchés. dan eigenlijk het volk van de zondes van het volk kon verzoenen. Or, nous comprenons aussi En we begrijpen dit eigenlijk. que l'expiation des péchés Dat eigenlijk de verzoening van de ne zondes ne se fait que lorsque gebeurt alleen maar Dieu fait miséricorde. wanneer God genade doet. Donc, nous comprenons Dus we begrijpen effectivement que dat. on a mis ces grenadiers Dus ze hebben die granaatappelen gezet dans la robe de service. in eigenlijk de dienstjurk. Ça, c'est un témoin. En dat is een getuigenis. Donc, nous comprenons Dus que we begrijpen
c'est la grenade ou le grenade? Bon, je ne sais même pas. Bon, la grenade, hein, j'espère bien. Donc, ben, il faut... donc, la grenade, n'est-ce pas, se retrouve die bevindt zich eigenlijk dans les services in de dienst de l'expiation van du de péché. verzoening van de zondes. Écoutez En maintenant, luister, c'est au bord het is eigenlijk du in de vêtement zomer du souverain van sacrificateur. de heilige priester, van de gezalfde priester. Et nous voyons En wij que zien dus ook c'était pour dat het l'expiation eigenlijk was voor de verzoening des péchés van de du zondes. peuple que le souverain sacrificateur portait cela. En de gezalfde priester die droeg eigenlijk alle zondes van het volk. Un jour, le En Seigneur op een dag de Heer, avait, je crois, une femme qui était er was een vrouw paralytique. die verlamd was. Le Seigneur vient, En de Heer komt il le regarde en hij kijkt. et dit, tes En hij péchés zegt, te sont pardonnés. ja, zondes zijn je vergeven. Ah, les gens commencent à se poser. En mensen Mais stelden qui est zich de vraag, celui-ci maar wie is deze qui hier pardonne les die péchés? de zondes kan vergeven? Donc, il a amené la guérison de Hij heeft cette de femme genezing van die vrouw gebracht par rapport, ten opzichte, n'est-ce pas, au pardon des péchés. ten opzichte van de verzoening van de zondes. Et quand les pharisiens ont commencé à se poser des En questions, wanneer de fariseeërs Pour zich de dire, vraag stelden om te qui zeggen, est celui qui peut wie is pardonner les degene die péchés de zondes si ce kan n'est que Dieu vergeven lui-même? als het niet anders dan God is? Comme En le zoals docteur Théla aime toujours le dire, Zoals de dokter Tille altijd zegt. il dit, Hij zegt, quand le souverain sacrificateur wanneer de fait, gezalfde priester iets doet, n'est-ce pas, il fait l'offrande wanneer hij het offer doet, pour l'expiation, voor de verzoening eigenlijk, il pouvait dire à quelqu'un, kon hij tegen iemand zeggen, va, tes péchés te sont ga, pardonnés. die zondes zijn je vergeven. Donc, vous voyez, Zie je? donc c'est pour Dus montrer het que is om te laten zien, c'est le sacerdoce. het is eigenlijk de sacerdoce. Et vous allez comprendre Dus je gaat begrijpen, qu'il y avait une femme er was een vrouw, qui avait son sang qui coulait. haar bloed bleef vloeien. Or, quand une femme a son sang qui En coule, wanneer het bloed c'est van een une, vrouw vloeit, elle est impure. dan is ze onrein. Tout ce qu'elle fait est impur. Alles wat ze doet is Tout ce qu'elle onrein. touche est Alles impur. wat ze aanraakt zelfs is onrein. Elle doit être Dus mise à dat moet côté. eigenlijk opzij gezet worden. Le Seigneur dit De dans Heer zal Ézéchiel zeggen in Ezekiel, que lorsque vous étiez en train de dus pécher, wanneer jullie aan het de zondigen waren, commettre l'idolâtrie, jullie waren aan idolatrie aan het doen, vous étiez comme une femme jullie waren net als een vrouw pendant sa période de in haar menstruation. periode van menstruatie. Donc nous comprenons que Dus cette we femme begrijpen dat die vrouw symbolise symboliseert eigenlijk un homme ou een man un of een vrouw peuple of een volk eigenlijk, qui est dans le die péché. in de zonde is. Et là, vous allez En comprendre daar zullen we maintenant dan begrijpen que quand le Seigneur dat allait wanneer pour de guérir Heer ging om te genezen, la fille om de de Jairus, meisje te genezen van cette femme va venir. die vrouw gaat komen. Elle va toucher au bord En du ze vêtement gaat du eigenlijk Seigneur. aan de zomen van het kleed van de Heer aan. Or, nous savons En que le wij Seigneur, weten dat de Heer, c'est le souverain hij is sacrificateur een par gezalde excellence. gezalde Voilà priester. pourquoi il avait dit Daarom heeft hij que gezegd tes péchés dat te jouw sont zonden pardonnés. je vergeven zijn. Quand ils ont dit, En oh, le wanneer mec ze qui peut zeggen, oh, pardonner, maar bon. wie kan het? Pour vous, c'est plus Voor jullie facile is het gemakkelijker, hè? que je dise Dat que ik zeg tes péchés te sont Dat je pardonnés je ou zonden de zijn dire, vergeven om te zeggen, lève-toi et sta marche. op en loop. Et il ordonna à la femme En hij de zal tegen de vrouw marcher. zeggen om te Donc nous lopen. comprenons Dus we begrijpen que la femme qui dat de touche le vrouw bord die du eigenlijk de vêtement du zomen van het Seigneur kleed aanraakt, va pouvoir die bénéficier, n'est-ce gaat pas, eigenlijk de la voordeel halen miséricorde du van de Seigneur. genade van de Heer. Voilà. Donc, Dus or nous comprenons we begrijpen que cette dat miséricorde die genade eigenlijk nous est donnée par is ons l'amour de gegeven Dieu. door de liefde van God. Car Dieu a tant aimé God le heeft monde, zoveel van de wereld il a gehouden donné son dat hij Fils zijn zoon gegeven afin heeft, que quiconque zodat croit en degenen die lui geloven ne in hem périsse point, niet mais zullen qu'il vergaan, ait la vie maar dat ze éternelle. het eeuwige leven zullen hebben. Or nous En savons wij weten que le Fils dat de zoon, nous donne la hij vie geeft ons het au leven travers l'œuvre de la croix. door eigenlijk het werk van het kruis. Voilà pourquoi il Daarom vient ôter le Komt péché. hij de zondes eigenlijk weghalen van ons. L'amour de De Dieu liefde van God consiste à is pouvoir eigenlijk om ôter le péché dans de nos vies. liefde, de zondes uit ons leven te halen. Uit ons leven te halen. Voilà pourquoi la Bible En dit daarom zegt de Bijbel, l'amour pardonne. de liefde vergeeft Est-ce alles. que vous voyez? Zien jullie dat? Donc vous allez comprendre Je gaat que dus begrijpen la grenade dat de granaat nous renvoie, n'est-ce pas, brengt ons eigenlijk à l'œuvre de la bij croix. het werk van het kruis. Écoutez ce que Luister wat Esaïe dit. Jesaja zegt. Esaïe Jesaja 8, je crois. Jesaja 8.
Si je ne me trompe pas. Attendez, j'espère que c'est... Non. Ça doit être... Voilà, c'est Ésaïe 50. Dus Jesaja 50. Ésaïe 50, la parole dit ceci. Dus Jesaja 50. Het woord zegt, Au verset 6. vers 6. J'ai livré mon dos à ceux qui me frappaient Ik geef mijn rug aan hen die mij slaan. et mes joues à ceux qui m'arrachaient la barbe. En mijn wangen aan hen die mij de baard uitplukken. Je n'ai pas dérobé mon visage aux ignominies Mijn gezicht verberg ik niet voor et smaad au en speeksel. crachat. En speeksel. Et je crois que Philippe va répondre à l'unique éthiopien Philippe gaat eigenlijk tegen quand Ethiopiaan celui-ci va lui zeggen, poser la question wanneer die de vraag wordt de gesteld, qui le prophète parle-t-il, over wie praat de lui-même de ou de priester quelqu'un d'autre. over zichzelf of over Philippe iemand va anders. lui dire En Philippe gaat hem Que zeggen le prophète ne parlait dat pas de de profeet lui-même, het niet had over mais le zichzelf, prophète parlait de maar de quelqu'un profeet d'autre. had het over iemand Il anders. parlait du Seigneur Hij had het Jésus. over de Heere Le Jezus. Seigneur Jésus Jezus, il a livré son dos hij heeft zijn rug à ceux gekeerd qui le aan frappaient. zij die hem sloegen. Donc nous comprenons que Dus we begrijpen nous dat. sommes réellement We zijn echt, en train de voir we zijn eigenlijk aan het zien l'œuvre de la croix, het werk van het où le kruis aan het Seigneur zien, fut waar de frappé, Heer geslagen où werd. le Seigneur Waar de sera Heer réellement giflé, Wordt ja, de où on va zweepslagen krijgt cracher sur en lui. waar ze op hem gaan Et vous voyez en gaat qu'il zien. dit, Hij zegt, je n'ai pas dérobé ma joue. ik heb niet mijn wangen gekeerd. Voilà pourquoi le Seigneur a dit, Daarom zei quand de on Heer, te frappe sur une joue, wanneer je op één wang donne slaat, l'autre. geef de Vous andere. voyez? Zie je? Donc la joue Dus de revient wang komt eigenlijk dans terug l'œuvre de la bij croix. het werk van het kruis. Or la Bible En dit, daar zegt de l'amour de pardonne liefde tout. vergeeft Voilà. alles. C'est pourquoi vous allez En comprendre daarom ga je begrijpen que c'est sur la joue dat het op de wangen is, qu'on se donne des bisous. dat je een kus geeft. Mais maintenant c'est interdit. Maar nu is het verboden. Hè? Si on t'interdit de donner les bisous, Als we je bisous verbieden om een kus te impudiques, geven, overspelen là tu een kus, t'énerves contre dan word je boos. Maintenant va donner encore tes Dan bisous ga je nu nog impudiques. je kussen geven. C'est ça? Maintenant tu as peur. Nu ben je bang, Les hè? bisous impudiques. Om overspelen Parce een que kus ça te va t'amener la mort. geven. Het gaat je de dood brengen. Ça a toujours amené la mort. Het had altijd Ce de n'est dood pas brengen. maintenant au seulement. Mais ça alleen t'a nu. toujours amené la mort. Dat je On t'a altijd al de toujours dood conseillé, mais tu as toujours Maar refusé. je hebt altijd geweigerd om te luisteren. Va, naar va de encore adviezen. te lèvres pour Ga nog met suivre je, ga nog met je lippen zo les joues comme des grenades. de wangen Avec des volgen. fossettes. Met Va de suivre koudjes. ça. Ga die nog volgen nu. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Ça, ce sont Dat zijn, des baisers de dat zijn Judas. eigenlijk de zoenen van Judas. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Parce que Want quand vous le faites wanneer je het doet eigenlijk, pour la satisfaction de votre chair, voor eigenlijk de verlangen van je vous lichaam, êtes de la race de Judas. dan ben je eigenlijk van het ras van Judas. Parce que vous allez vendre le Seigneur. Want je gaat de Heer verkopen. Voilà pourquoi Paul En dit, daarom zegt Paulus, donnez-vous un saint geef baiser. je een heilige kus. Est-ce que vous comprenez? Un baiser d'amour Een fraternel. kus van broederlijke liefde. Voilà. Nous comprenons Dus que we begrijpen la joue, dat de wang, c'est l'amour. dat de liefde is. Voilà pourquoi la Bible En dit daarom dans zegt de Cantique des Bijbel Cantiques, in Hooglied, chapitre, je ne sais pas si c'est 8, ah non, chapitre 7. Chapitre 7, au verset 12, il est dit, viens mon bien-aimé, Dus kom mijn sortons liefste, dans les champs, laten we naar het veld gaan. demeurons dans le village. En laten we naar het dorp gaan. Dès le matin, nous irons aux vignes. In de ochtend zullen we naar de wijngaard Nous gaan. verrons si la vigne En we pousse, zullen zien of de wijngaard si la fleur s'ouvre, of als de bloemen si komen. les grenadiers Of de granaat fleurissent. groeien. Et là, En daar je te donnerai mon amour. zal ik je mijn liefde geven. Voilà. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Donc c'est là où je te donnerai mon Dus amour. daar zal ik je mijn liefde Donc nous geven. comprenons que Dus we begrijpen, celui qui a l'amour, degene die de liefde heeft, il a une joue die heeft een wang. comme une moitié de Net grenade. als de helft van een granaatappel. Et là, vous allez En comprendre. daar ga je begrijpen dan.
Une bonne femme Een goede vrouw, qui a une bonne joue, die een mooie comme wang une heeft, moitié des net is grenades, de helft van een c'est granaat une daarvan, femme qui supporte tout, is een vrouw die alles qui verdraagt, pardonne tout, die heel veel vergeeft. n'est-ce pas? Begrijp je? Qui compatit, Die heel veel compassie qui heeft. ne juge point, Die niet qui ne oordeelt. soupçonne Die point, niet car veroordeelt. l'amour Onder, est beoordeelt. réellement son Want de liefde partage. is echt wat ze deelt met iedereen. Et ainsi le Seigneur En dira, zo zal de Heer zeggen. quand on vous frappe, Wanneer je geslagen wordt, donne, geef je donne anderen. l'amour. Geef de liefde. Mais si tu donnes la joue physique comme Maar als ça, je de fysieke wang gaat tu es geven, devant quelqu'un qui dan ben je net a als bu hij staat voor des iemand fortes. die voor sterke dranken Tu zijn. auras une deuxième frappe. Dan zul je een tweede slag krijgen. Donc nous comprenons que Dus wij begrijpen, le Seigneur voulait dire, de Heer wilde eigenlijk zeggen, nous devons vaincre le mal. we moeten het Par slechte le overwinnen door het goede te geven. Voilà pourquoi il a dit, Daarom heeft hij gezegd, aimez vos ennemis. hou van Qui je vous gifle. vijanden, die jullie slaan Ouais, eigenlijk. les ennemis nous giflent. Onze vijanden slaan ons Ne eigenlijk. détournons pas notre Laten we joue. niet onze wangen weggeven. Donnons. Geef je wang. Donc donnons plus d'amour Dus geef meer liefde à aan ceux qui nous aan zij haïssent, die ons à haten, ceux qui nous aan persécutent. zij die ons lijden C'est geven. ça la différence Dat is entre eigenlijk nous het et les verschil païens. tussen ons en de kitters. Parce que les païens Want de kitters, aiment leur ami ze païen. houden van hun Comme nous, nous vrienden aimons les kitters, frères. zoals wij ons van onze broeders Mais nous, houden. non seulement on Maar aime wij les frères, houden niet alleen van mais on onze aime broeders, aussi les païens. maar we houden ook van de kitters. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Malgré qu'ils nous font du mal. Ook al doen ze ons slechte dingen, Ça, on comprend dan begrijpen we qu'à ce moment-là, dat op notre dat joue moment onze wangen, est comme une moitié de grenade. dat het eigenlijk net als granaatappelen zijn. Nous allons vaincre le mal Dus we zullen het slechte par le overwinnen bien. door het, Nous door allons het vaincre réellement we zullen dus le echt mal het slechte par l'amour. door de liefde overwinnen. Comme le Seigneur nous a Zoals de aimés. Heer van ons heeft Vous allez gehouden. comprendre que Hij cet amour, begrijpt dat die liefde, c'est pourquoi la Bible dit daarom zegt de Bijbel, l'amour est plus fort que la mort, de liefde is plus sterker fort dan que de le dood, péché. sterker dan de zonde. Quand tu aimes Dieu, Als je van God houdt, tu vas voir que je gaat dan echt tu zien ne vas pas céder au péché. dat je niet gaat lijden aan de zonde. C'est pourquoi le Seigneur a dit, Daarom heeft de Heer si gezegd, vous m'aimez, als jullie van mij houden, il n'y a pas d'autre condition. er is geen andere Ce n'est pas, voorwaarde. heureusement, Gelukkig maar. heureusement que, Gelukkig n'est-ce is pas, maintenant, nu, si vous aimez les vous voyez, Als je- les gens ne vont plus pour moquer. mensen gaan niet meer de... Voilà, parce que on a fermé les bâtiments. Want ze hebben alle gebouwen gesloten. Mais si vous aimez Dieu, Maar als je van God continuez houdt, dans vos maisons. doe het thuis. Si vous aimez Dieu, Als je van God houdt, gardez les commandements. de woorden. Vous voyez? Donc, Begrijp je? c'est là où nous Dus daar comprenons. begrijpen L'amour we de dat- Dieu dat de liefde van nous God donne la force de geeft garder ons les de liefde commandements, om de de vivre geboden la bij te parole. houden, om het woord te La leven. parole En ne sera het pas woord zal niet un poids pour nous. een gewicht zijn, een Quand on zware aime, last zijn voor ons. Maar als Rien we ne houden, pèse. niks weegt. Demandez à Jacob, Vraag het aan Jacob. 14 ans, 14 jaar. ça fait véritablement comme 14 jours. En hij heeft het geleefd alsof het 14 dagen waren. Voilà. La Bible dit De ceci. Bijbel zegt dit. Ton cou est comme la tour de David, Jouw hals is net als de toren van David. bâti pour être un arsenal. Gebouwd om een arsenaal te zijn. 1000 boucliers y sont suspendus. Er hangen 1000 schilden aan. Tous les boucliers des héros. Allemaal schilden van helden. Donc le cou, Dus de hals. c'est comme, n'est-ce pas, une tour. Het is net als een toren. Tour de David. De toren van David. Bâti En pour être une arme. gebouwd om eigenlijk een wapen te zijn. Donc le cou, c'est une arme. De hals is eigenlijk een wapen. Vous allez comprendre Hij que gaat begrijpen dan. beaucoup de gens, Heel veel mensen. bon maintenant, Nu Dieu a fait grâce à heeft God genade gedaan. les Bibles sont dans des téléphones. De Bijbel staat op telefoons. Parce que les chrétiens Want de, die christenen il y a van- 20 ans, Van 20 jaar quand tu geleden. n'as pas la Bible, Als je de Bijbel niet hebt. ah, tu n'as pas, Oh, je hebt tu niet. n'as pas ton arme. Je hebt je wapen l'arme. vergeten. Je weet je wapen vergeten. Mais ici, Maar hier l'arme c'est le cou. is de wapen de hals. Quand quelqu'un te pose cette Als question, iemand je die vraag stelt. dis-lui, tu ne vois Zeg pas hem, une arme devant toi. zie je geen wapen voor je? Mon cou ici, Mijn hals. c'est une arme. Dat is een C'est bâti pour wapen. être Het un is arsenal. gebouwd om eigenlijk een arsenaal te zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijpen jullie? Écoutez, En luister. le Seigneur dit ceci De Heer zegt dit dans le livre d'Exode. in het boek van Exodus. Exode chapitre 33. Exodus 33. Au verset, je commence au verset 3. We beginnen vers 3.
Monte vers ce pays où coule le lait et le miel. Ga Mais naar het land waar de honing vloeit. je ne monterai point Maar au ik zal milieu niet de toi, tussen jullie komen. de peur que je ne te consume en chemin, Uit angst dat ik jullie onderweg car eet. tu es un peuple au cou raide. Want je bent een volk dat... Je suis au verset 3. vers 3. Cou raide, c'est pratiquement Dus la naar een dernière land dat overvloeit van melk en honing, maar ik zal zelf niet in uw midden meetrekken, omdat u een halsstarrig volk bent en ik halsstarrig volk bent. Lorsque le peuple eut entendu ces sinistres paroles, il fut dans la désolation et personne ne mit ses ornements. Toen het volk deze onheilsboodschap hoorde, bedreven zij rouw en niemand van hen deed zijn sieraden om. Et l'Éternel dit à Moïse, En de Heer zegt dit tegen aux enfants Mozes, d'Israël, zegt tegen de vous êtes Israëlieten, un peuple au cou raide. u bent een halsstarrig volk. Je ne monterai un seul instant au milieu de toi. Si je montais un seul instant au milieu de toi, je te consumerai. Ôte maintenant tes ornements de dessus toi et je verrai ce que je te ferai. Als ik ook maar één ogenblik in uw midden zou meetrekken, dan zou ik u vernietigen. Nu dan, doe uw sieraden af en ik zal weten wat ik u zal doen. Les enfants d'Israël se dépouillèrent de leurs ornements en s'éloignant du mont Horeb. Ver van de berg Horeb ontdeden de Israëlieten zich van hun sieraden. Donc nous comprenons que Dus we begrijpen, le Seigneur est en train de pouvoir dire, de Heer is eigenlijk aan het zeggen, ce peuple, dit volk c'est un peuple au cou raide. is eigenlijk een volk met een korte hals. Donc ils n'aiment pas m'écouter. Dus ze willen eigenlijk niet naar me Ils aiment luisteren. le plaisir de Ze la chair. houden van het plezier van het lichaam. C'était comme les stars de Hollywood. En dat zijn net als de Hollywoodsterren. Quand ils mettent leur, Wanneer ze hun kettingen zetten. leur grosse chaîne. Hun kettingen. Quand ils tournent comme En ça. wanneer ze zo Même si draaien. tu dis Jésus t'aime. Zelfs als je zegt, Jezus houdt van je. Jésus m'aime. Ja, Jezus En houdt train van de me. tourner. En hij zijn Donc kettingen il aan ne het peut pas brengen. écouter Dus la hij kan parole. niet naar het Ce woord peuple luisteren. n'écoute pas. Dat volk luistert niet. Et le peuple a compris. Oh En là het là. volk heeft begrepen, oh, Ils se sont débarrassés de leur. ze hebben eigenlijk... Et Dieu a confirmé. en hier heeft het Ôtez vos ornements. bevestigd. Haal jullie sieraden weg en ik zal zien wat ik jullie zal doen. Donc, Dus, le peuple qui a un cou raide, het volk dat eigenlijk een halsstorrige c'est un halsstorrig peuple qui n'obéit pas. is een volk dat niet luistert, dat niet Un gehoorzaamt. peuple qui ne se Een volk soumet pas. dat zich niet onderdanig maakt. Voilà pourquoi vous allez Daarom comprendre. ga je Pourquoi le begrijpen, coup? waarom de hals? Parce que pour Want prendre les bœufs om eigenlijk een last te et dragen. imposer les bœufs à travailler dans le champ, En om eigenlijk een os bijvoorbeeld op on het veld te laten prend, werken, on prend le bois, dan nemen ze een hout. on met sur leur cou, En ze leggen dat in hun nek, in hun afin de hals, leur imposer un service. zodat ze eigenlijk een dienst worden opgelegd. Donc nous comprenons Dus que ze begrijpen, c'est comme ça que le Seigneur dit, zo zal de Heer dat zeggen. venez vous tous qui êtes Kom fatigués, zij die moe zijn. je vous donnerai Ik mon zal joug u mijn last geven. pour que vous puissiez Zodat obéir jullie zullen gehoorzamen. et il y En recevez hij mes zegt, instructions. ontvang mijn instructies. Donc le peuple qui a un Dus cou raide het volk dat de halsstarrig ne is, reçoit pas les zal instructions, niet de C'est un instructies peuple ontvangen. Dat is qui een est volk dat incrédule. dat eigenlijk ongelovig is. Voilà. Donc nous comprenons Dus we begrijpen que le cou raide, dat de halsstarrig zijn, c'est par rapport à dat is l'incrédulité. ten opzichte van de ongelovigheid. Or, il dit, En hij zegt, ce coup, die hals c'est une arme. is een wapen. Allons consulter les armes. En laten we naar de wapens gaan. Vous allez comprendre. Je zult zien, Ephésiens chapitre 6. dus Efeziërs 6, Au verset 10. Efeziërs 6, vers 10. Au reste, fortifiez-vous dans le Seigneur et par sa force toute puissante. Dus versterk je door de Heeren. Revêtez-vous de toutes les armes de Dieu afin de pouvoir tenir ferme contre les ruses du En diable. bekleed je met alle wapens van de Heer, zodat je tegen de duivel kunt vechten. Car nous n'avons pas à lutter contre la chair et le sang, Want we hebben niet tegen het bloed en het lichaam gevochten, mais contre maar tegen les dominations, contre les autorités, contre les princes de ce monde des ténèbres, contre les esprits méchants dans le lieu céleste. dus tegen de geesten van deze wereld.
Tu es où ici? Ah, tu vois, vous utiliser la Bible, un truc, c'est après Corinthiens. Voilà. Donc, tu as 2 Corinthiens, Galates, après tu... Non, après quoi? Voilà. Éphésiens, c'est ça, non? Oui, c'est 5. 6, voilà. Je suis au verset 13. C'est pourquoi prenez toutes les armes de Dieu afin de pouvoir résister dans le mauvais jour et tenir ferme après avoir tout surmonté. Neem daarom de hele wapenrusting van God aan, omdat u weerstand kunt bieden op de dag van het kwaad en na alles gedaan te hebben, stand te kunnen houden. Tenez donc ferme, ayez à vos reins la vérité pour ceinture, revêtez la cuirasse de la justice. Houd dan stand, uw middel omgord met de waarheid en bekleed met het borstharnas van de gerechtigheid. Mettez pour chaussure à vos pieds le zèle que donne l'évangile de paix. En de voeten geschoeid met de bereidheid van het evangelie van de vrede. Prenez par-dessus tout cela le bouclier de la foi avec lequel vous pourrez éteindre tous les traits enflammés du malin. En neem bovenal het schild van het geloof op, waarmee u alle vurige pijlen van de boze zult kunnen uitblussen. Ton cou est comme la tour de David, bâtie pour être toren van David, un arsenal. om een arsenaal te zijn eigenlijk. Les boucliers des héros en die is omringd door sont de schilden suspendus. van helden. Donc nous voyons que We zullen zien les dat die boucliers schilden, sont sur le cou. die zijn op de hals. Or, En le bouclier, de hals, c'est la foi. Het schild is eigenlijk het Voilà geloof. pourquoi nous voyons Daarom zien que we quand un peuple n'a dat pas la wanneer een foi, volk geen geloof ce heeft, peuple a le dat cou volk raide. is eigenlijk al Un sterk. peuple qui n'a Een pas volk dat de bouclier sur son cou. dat geen schilden heeft op Est-ce zijn que vous hals. voyez? Begrijp Donc je? nous comprenons Dus que we begrijpen nu le cou, dat de hals c'est eigenlijk, là où le bouclier vient. daar komen de schilden C'est la eigenlijk. foi. Daar is het geloof. Voilà pourquoi la Bible En daarom dit zegt de Bijbel, 1000 boucliers 1000 schilden des héros. van helden. Mais qui sont ces héros Maar de la wie zijn foi? die helden van het Vous geloof? allez comprendre que Dan ga je begrijpen Hébreu dat 11 Hebreeën 11, est en train d'énumérer die les héros de la foi, die helden van het dont geloof, les boucliers waar die schilden sont eigenlijk sur op is. le Op zijn- cou de op la de- femme. Op de hals van de vrouw zijn. Voilà pourquoi il a été En dit daarom is het gezegd que Abel dat Abel, offrit par la foi, die was Enoch, geofferd door het geloof. ayant la foi, Enoch al fut zijn, enlevé. hij had het Abraham, geloof par la foi, Abraham door het va geloof aller dans un pays gaat hij naar een où land il ne connaissait, waar hij niks wist. mais sachant Maar que hij wist le eigenlijk Dieu lui a fait la dat de God promesse, die hem die belofte heeft gedaan, par la trouw is. foi, Door het il a geloof habité dans les temps. heeft hij in tent Est-ce que vous geloofd. voyez? Begrijp Il je? va Dus énumérer hij gaat eigenlijk, David, ze gaan il David va noemen. énumérer et dire, En je zeggen, n'ai pas le temps, ik heb niet de parce que tijd, 1000, want c'est 1000, beaucoup, dus c'est la totalité. Het is de totaliteit, begrijp je? Donc c'est la Dus foi het is het geloof des saints van de qui heiligen doit se die manifester zich au cou. moet manifesteren aan de hals. Voilà pourquoi la Bible En dit, daarom zegt de Bijbel, sur ton cou, op je hals, que ça soit l'enseignement. dat het eigenlijk de onderwijzing moet zijn. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Mais bon, vous voyez, il y en a qui ils Maar préfèrent les ze- ornements Ze hebben liever au lieu sieraden de placer in l'enseignement. plaats van de onderwijzing te Dieu zetten. ne peut pas être au milieu de God toi. kan dan niet in Il est le même. Hij is dezelfde Hier, gisteren. s'il a dit que Als hij zei si dat, je me mettais au milieu als de ik vous, meekom je met vais je, vous consumer ik ga je à allemaal cause de vos vernietigen ornements. door C'est la même je chose ziel. Dat is aujourd'hui. het Donc vandaag à cause hetzelfde de dan. cela, Dus daarom Dieu ne pourra zal pas. God Tu niet. es en train de chasser Je Dieu. bent eigenlijk God aan het Donc nous verjagen. comprenons que Dus we begrijpen le coup, dat de n'est-ce hals, pas, c'est réellement dat het eigenlijk, la foi, le Geloof bouclier de la foi que nous manifestons. dat wij Et manifesteren. la foi vient de ce que l'on entend. En het geloof komt van Ce que van l'on het woord. entend Wat vient men de la hoort, parole de komt Christ. van het woord van Christus. Et ainsi vous allez En comprendre zo ga je que begrijpen cette foi dat dit geloof va éteindre les traits enflammés de l'ennemi. zelfs de vijanden zal verslaan. Mais Jacques dit, Maar Jacques zegt, une foi sans les een œuvres geloof zonder est une handelen foi morte. is een doodgeloof. Donc une foi Dus een geloof basée sur des paroles. gebaseerd op woorden. J'ai la foi.
Ik heb het geloof. J'ai la foi. Ik heb het geloof. Rien ne m'arrivera. Niks zal mij Tout ça, overkomen. rien. Niks. On a la foi. Je Dans moet la geloof foi. hebben. Et la foi, ma soeur. En Et la foi. heb het geloof, mijn Attends, zuster. foi. Geloof. C'est ça que nous appelons le foie gras. Dat noemen we. Est-ce que vous comprenez? Donc, vous allez comprendre Dus je hebt que begrepen la foi, dat het geloof. ce n'est pas dans des paroles, Dat niet in woorden mais is. c'est dans les œuvres. Maar het is in handeling. Voilà pourquoi Abraham Daarom crut, Abraham geloofde. il manifesta les œuvres Hij liep de et il handelingen fut zien. justifié En hij werd par gerechtvaardigd. rapport Ten aux opzichte œuvres de la van de foi. handelingen van het geloof. Donc, une foi sans Dus les een œuvres, geloof zonder c'est une handelingen foi morte. is een doodgeloof. C'est une foi qui ne Het peut is pas een te geloof dat je protéger. niet kan verdedigen. Parce que le Seigneur Want de dit Heer zegt que la foi est dat un het geloof bouclier een schild is. contre les traits enflammés de Tegen l'ennemi. de vurige pijlen van Donc, de vijanden. dans cette période, In deze ce periode. n'est pas une foi het de is niet het confession geloof comme ça. dat je Oh zo non, schrijft. Oh vous nee. voyez, Oh zie je. je lis. Ik lees. Je lis la Bible Ik avant de lees de Bijbel sortir. voordat ik naar buiten Il ga. faut vivre Je la moet Bible. de Bijbel Il ne faut leven. pas la lire. Je moet ze niet Les lezen. pharisiens De lisaient, Farizeeën mais ne la lazen vivaient de pas. Bijbel. Tu Maar ze es un leefden pharisien met de du Farizeeën temps moderne. van de moderne tijd. Nous vivons la Bible. Wij leven de Bijbel. Est-ce que de vous comprenez? Bijbel. Begrijp Nous je? marchons avec Wij cette lopen foi. met het geloof. Voilà pourquoi le En Seigneur daarom dit, zegt de Heer, celui qui écoute la degene parole die het woord et hoort met la parole en en pratique, dit in praktijk c'est zet, quelqu'un is qui degene bâtit sur le die roc. zich op de rots heeft Quand gebaseerd. le vent vient, Als de wind quand zou la komen, pluie vient, wanneer de quand regen le zou komen, torrent vient, wanneer een storm zou komen, cette maison dat subsiste. huis zal blijven Tu staan. veux subsister Wil je blijven staan? devant la calamité? Voor Vis la parole. voor een storm, Pratique leef het la woord, parole. zet het in Tu praktijk. auras ton En bouclier je zult je schild hebben. qui va éteindre les traits enflammés. Alle vurige pijlen zal uitblussen van de vijanden. Voilà comment En zo notre foi is ons geloof eigenlijk triomphe du monde. een overwinning. Mais toi, Maar jij, le péché te triomphe. de zonde overwint jou. Mais les conséquences du péché, Maar de toi tu gevolgen veux van les de zonde, triompher. jij wilt die overwinnen. Ouais. Parce que Want si nous tombons als malades, wij ziek nous worden, mourrons, wij sterven. c'est les conséquences du péché. Dat zijn het eigenlijk Tu gevolgen van de veux, zonde. tu veux vaincre les Je conséquences wilt du péché. eigenlijk de gevolgen van de zonde Mais le overwinnen. péché Maar de te zonde domine. domineert je. Donc toi, tu es comme Dus quelqu'un jij bent net als qui est iemand malade, die ziek is. à qui on donne seulement des Aan wie we paracétamol. gaan alleen maar paracetamol geven. Il prend le En paracétamol. die neemt paracetamol. Toi, tu n'es pas différent des médecins. Jij bent niet anders dan Ils sont de artsen van Holland. Want zij Et zijn tu viens specialisten. là-bas. Oh, achteraan komt, J'ai mal au dos. ik heb rugpijn. J'ai mal dans les Ik heb- articulations. Paracétamol. Ze geven gewoon Tu reviens paracetamol. comme ça. Je komt terug. Paracétamol. Paracetamol. Oh, mais Mais ça ça va. fait longtemps Het is que lang. eux, ils savent Ze prescrire geven le schrijven paracétamol. alleen maar paracetamol voor. Donc, vous allez comprendre Dus je gaat que begrijpen c'est de cette manière dat que het op die nous manier is vainquons l'ennemi. dat we de vijand zullen overwinnen. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, tes deux seins je borsten sont comme deux pharaons. zijn net als de Comme les jumeaux, nous sommes dans Cantique des Cantiques, zijn net als de comme les gazellen, jumeaux de tweelingen d'une gazelle van een gazelle qui pèse au die milieu tussen de des ladies lits. rijden. Donc les seins de la femme, Dus de borsten van die vrouw, ce sont des gazelles. dat zijn gazellen. Ouais. Zie je? Et là, En certains commencent à sommigen regarder beginnen zo te kijken par terre. naar beneden. Mais quand Salomon a Maar die écrit, Salomon schreef, il n'a pas regardé par terre. hij keek niet naar beneden. Il a écrit, Hij heeft il geschreven. a chanté ça. En hij heeft het Il a gezongen. chanté les seins de la Hij femme. heeft de borsten van de vrouw Non. gezongen. Il dit, Dus hij zegt, les seins, de ce borsten, sont des gazelles. dat zijn net als gazellen. Des gazelles Gazellen, qui sont des jumeaux die tweelingen zijn eigenlijk. et qui pèsent En die au milieu des lys. tussen de lelies rijden. Nous avons déjà vu les lys We hebben al de lelies gezien. qui étaient les lys de la vallée. De lelie van de Pour montrer vallei, que- van de dam. Om te laten zien. La vie était manifeste Het dans les leven vallées. werd eigenlijk in de vallei of in de dal laten zien eigenlijk. Écoutez, lisons une écriture. En laten we nu een vers lezen. Dans Genèse chapitre 49, In Genesis 49. la Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit. Genèse 49, Genesis 49. au verset 21. Vers 21. Nephtali est une biche en liberté. Il profère des belles paroles.
verset Dus 21. Naphtali is een losgelaten hinde. Hij laat schone woorden horen. Donc c'est une gazelle Dus hij is een gazel en liberté die vrij is. qui profère de belles paroles. Die mooie woorden laat horen. Donc les deux seins de la femme, Dus die twee borsten van de ce vrouw, sont deux gazelles, dat zijn twee gazellen. deux jumelles. Tweelingen eigenlijk. Est-ce que vous voyez? Dat zie je. Et la Bible dit En de Bijbel zegt que Nephtali, dat Naphtali, c'est une biche. dat het een hinde is. Mais Nephtali, c'est qui? Maar wie is Naphtali eigenlijk? C'est le fils Dat is de zoon de Jacob, van Jacob. n'est-ce pas? Zie je. Donc nous comprenons Dus que we begrijpen, nous passons des seins. we gaan van de borsten. Les seins représentent des De gazelles. borsten die representeren Les gazellen. gazelles, En die gazellen n'est-ce pas, représentent representeren Nephtali. Naphtali. Donc les seins Dus de borsten représentent representeren deux hommes. twee mensen. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Donc les seins représentent deux hommes. Dus eigenlijk die borsten die representeren twee mensen. Paul va témoigner En Paulus gaat getuigen. dans 1 Corinthiens In chapitre 1 Corinthiërs 12. 12. Il dit, Hij zegt, le corps n'est pas un seul membre, het lichaam is niet één deel. mais le corps est composé de plusieurs membres. Maar het lichaam is uit verschillende onderdelen gemaakt. Voilà. Je lis. Bon, il va pas citer les seins, moi je vais citer les seins. Dus ik ga de borsten citeren, maar hij gaat het niet citeren, maar ik zal het doen. Au verset 14. Vers 14. Ainsi le corps n'est pas un seul membre, En zo is het lichaam niet één onderdeel, mais il est formé de maar die plusieurs is membres. uit meerdere onderdelen Si le gemaakt. pied disait, Als de parce que je ne suis pas une main, omdat ik geen hand je ne ben, suis pas du corps, ben ik niet van het ne lichaam. serait-il pas du Zou corps het pour niet van het cela? lichaam zijn omdat Et het si lichaam- l'oreille En zou disait, het oor, als het oor zou parce que zeggen, je ne suis pas un œil, omdat ik geen oor, je ne het suis oor, pas du oog ben, corps, ben ik niet van het ne lichaam. serait-elle pas du corps pour Zou cela? ik niet daarvan het lichaam zijn? Et si tout le corps était œil, Als het hele lichaam où een oog serait was, lui? waar zal dan S'il était tout het cuit, oog zijn als... où serait l'odorat? Waar zal dan de neus zijn? Maintenant, Dieu a Maar- placé chacun des membres Et- dans le corps comme il a voulu. Hij heeft elk onderdeel geplaceerd zoals hij heeft Si le gewild. saint dit, Als de borsten zeggen, je ne suis pas ik ben niet le cou, de hals, ne serait-il pas du corps? zullen ze niet van het Donc lichaam nous zijn. comprenons Dus que we begrijpen dan le saint, dat de borsten, c'est un membre du corps, dat het een onderdeel is van het lichaam. représente un homme. Die representeren dus mensen. Et ici, En hier zien on we nous dus dit, dat, c'est un homme dat het een man qui est is libre. die vrij is. Donc un homme Dus een man qui n'a jamais été esclave. die nooit een slaaf geweest is. Donc nous comprenons En we begrijpen dan, que lorsque nous lisons dans la parole, wanneer we in het woord lezen, on se dit, mais dan quel est stelt de cet vraag, homme maar wie is deze man qui s'est distingué die zich eigenlijk Des heeft onderscheid autres. van de anderen par rapport ten opzichte à la servitude? van de dienst? Nous voyons que En wij zien dan c'est Moïse. dat het Mozes was. Il est né Hij was pendant geboren que tous ses frères terwijl al zijn broers étaient esclaves. slaven waren. Mais comme c'est une biche, Maar omdat hij een lui hier devrait is, être libre. moest hij vrij Est-ce zijn. que vous comprenez? Begrijp je? Et le Seigneur, En de Heer, nous comprenons we begrijpen, qu'il est né, hij is geboren, il a pris la chair hij heeft het lichaam pendant que genomen, tous les terwijl dat de autres anderen, étaient esclaves du terwijl die péché. anderen slaven Mais waren lui, il van de était zonde. libre. Maar hij was Donc vrij. nous comprenons Dus we que begrijpen dan les deux saints, dat de twee de la borsten femme, van de qui vrouw, sont deux gazelles à de twee liberté, gazellen zijn in c'est vrijheid. Moïse Dat zijn et Mozes le Seigneur en de Heer Jésus. Jezus Parce Christus. qu'ils ne sont pas Want esclaves Ze zijn geen de slaven quelqu'un. van iemand. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Pourquoi? En waarom? Parce qu'ils doivent Want ze moeten proférer des paroles. schone Il woorden faut laten libérer horen. ceux qui sont en esclavagisme, Zij die in ceux qui sont slavernij en zijn, servitude. zij die in dienst zijn. De belles paroles. Ze moeten mooie woorden Voilà laten pourquoi le horen. Seigneur En daarom zegt de Heer que le Seigneur m'a dat ouvert de Heer mij heeft gezalfd pour annoncer om la liberté des captifs, de vrijheid te geven aan van zij die gevangen zijn. pour libérer les captifs. Om hen te bevrijden. Est-ce que vous voyez? Amen. Qu'il a été ouvert Dus hij is gezalfd pour annoncer om eigenlijk te N'est-ce verkondigen. pas? Om la parole om het woord te qui verkondigen libère. die eigenlijk bevrijdt. Ça, ce sont les belles En paroles. dat zijn mooie woorden. Les belles paroles, De mooie ce n'est woorden. pas que Dat is niet demain, morgen. tu auras Je zult 1 million 1 miljoen Euro. euro dans ton compte. op jouw Ça ne te bankrekening. libère de rien. Het zal je van niks bevrijden.
Tu restes esclave. Je blijft Même quand slaaf. tu auras les 1 million, En zelfs als je die 1 miljoen zal tu hebben, vas commencer à te je prostituer. gaat jezelf beginnen prostitueren. Donc, c'est encore grave. Dus dan is het nog erger eigenlijk. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Donc, nous comprenons que Dus we begrijpen ces eigenlijk deux gazelles dat die twee gazellen, qui étaient libres die vrij waren pour annoncer la om parole, het woord te c'est verkondigen, Moïse dat waren Mozes et c'est le en de Seigneur. Heer Jezus Christus. Est-ce que vous voyez? Zien jullie? Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, ce sont des jumeaux. het zijn tweelingen. C'est pourquoi on dit, En daarom zeggen wij, même comme ça, ik pour hou répéter, om te on ne prêche herhalen, pas en je français. moet niet in een taal prediken, in bijvoorbeeld in Frans of Parce Nederlands. que la différence, Want het verschil tussen Moïse est né, Mozes is geboren Jésus est né, en Jezus is geboren, je crois 4000 ans après. 4000 jaar later. 4000 c'est beaucoup, hein? 4000 jaar is veel, hoor. Mais mettons 2000. Laten we 2000 jaar zetten. Un jumeau qui naît, Een tweeling dat geboren on is. attend We wachten nu plusieurs années. meerdere jaren eigenlijk. Plusieurs années. Meerdere Un jaren. autre jumeau va En venir. dan komt een Comment andere tu vas tweeling. expliquer ça en Hoe ga je français? dat in het Frans Parce qu'en uitleggen? français, Want in het les Frans, jumeaux se suivent. tweelingen die volgen elkaar niet snel op. Mais par rapport à la parole, Ten opzichte van het vous allez woord, comprendre je gaat que begrijpen les jumeaux, dat die tweelingen, parce que quand il parle des want jumeaux, als hij het heeft over il tweelingen, comprend que dus hij laat ces begrijpen gens aan, die se mensen, ressemblent. ze lijken op elkaar. Voilà pourquoi Moïse En dit, daarom zegt Mozes, Dieu vous suscitera God zal un autre een prophète, andere comme profetie, moi. net als ik, un autre, een andere, hein, mon jumeau. en eigenlijk mijn tweeling. Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Dieu vous suscitera God zal mon jullie jumeau. mijn tweeling sturen. Amen. Et En il va amener hij gaat les paroles. mooie woorden brengen. Il va amener l'alliance. Hij gaat de Son alliantie jumeau aussi brengen. doit amener l'alliance. En zijn tweeling moet ook de alliantie brengen. Begrijp je? Si tu ne demeures pas dans Als l'alliance, je niet in het alliantie tu es leeft, écarté. dan word je opzij gezet. De la même façon, Op diezelfde manier. si tu ne demeures pas, Als je niet tu seras écarté. leeft, dan zal je opzij gezet worden. Donc nous comprenons Dus we begrijpen que les deux saints, dat de twee borsten, c'est Moïse dat het Mozes zijn et le Seigneur. en de Heer. Mais les saints, c'est pourquoi? Maar waar dienen de borsten voor C'est eigenlijk? pour donner le lait. Om melk te geven. Prenons une écriture. Laten we een vers nemen. Dans 1 Pierre chapitre 2, In 1 Petrus 2, au verset 1. vers 1. Rejetant donc toute malice et toute ruse, la dissimulation et toute médisance, c'est près de l'Apocalypse. Voilà, Verset 1. voilà. Dat is Chapitre 2, verset 1. Leg dan alle slechtheid, alle bedrog, huichelarij, afgunst en alle kwaadsprekerij af. Désirez comme des enfants nouveau-nés le lait spirituel et pur, afin que par lui vous croissiez pour le salut. En verlang vurig als pasgeboren kinderen naar de zuivere melk van het woord, opdat u daardoor mag opgroeien. Si vous avez goûté que le Seigneur est bon, Indien u tenminste geproefd hebt dat de Heer goed smaakt. donc vous comprenez Dus jullie que le begrijpen Seigneur, dat de Heer, c'est le lait hij is eigenlijk de melk, spirituel de spirituele pour melk, notre croissance. voor onze opgroei eigenlijk. Le lait c'est bon. Hein? Melk is goed en lekker, hè? Est-ce que vous voyez? Begrijp je? Et là vous allez En daar comprendre ga je dan que begrijpen. ici il est en train de Hier parler du Seigneur Praat hij eigenlijk over de comme Heer étant als zijn une nourriture een voedsel qui nous donne dat eigenlijk ons la croissance pour le salut. kracht geeft voor de redding. Hébreu En Hebreeën, chapitre 6. Là, il va comparer ceux qui sont sous la loi. en dan gaat hij degene die onder de wet zijn. Nous sommes au verset We 11. zijn bij vers 11. Hébreu. Tu vas où? Dus, Tu te peux, Pierre, voilà. Hébreu, pousse un peu ici. dus Hebreeën 6, vers 1. Voilà. 11. Ja, vers 11.
C'est Hébreux 5, verset 11. Hebreeën 5, vers 11. Nous avons beaucoup à dire là-dessus et des choses difficiles à expliquer parce que vous êtes devenus lents à comprendre. Neem niet deel aan het onvruchtbare werken van de duisternis, maar ontmasker ze weleer. Vous êtes en effet devenus lents, vous devez en effet, vous en effet, qui depuis longtemps devriez être des maîtres, vous avez encore besoin qu'on vous enseigne les premiers rudiments des oracles de Dieu. Vous en êtes venus à en avoir besoin de lait et non d'une nourriture solide. Hébreu, tu étais là, non? Oui, mais 11, 5. mais ça c'est EFB. Hoewel u gelet op de tijd leraar zou moeten zijn, hebt u weer iemand nodig die u onderwijst in de grondbeginselen van de woorden van God. U bent geworden als mensen die melk nodig hebben en niet van vast voedsel. Or, quiconque en est au lait n'a pas l'expérience de la parole de justice, car il est un enfant. Ieder immers die van melk leeft, is onervaren in het woord van de rechtvaardigheid, want hij is een kind. Mais la nourriture solide est pour les hommes faits, pour ceux dont le jugement est exercé par les âges, à discerner ce qui est bien et ce qui est mal. Maar voor de volwassenen is er het vaste voedsel, voor hen die hun zintuigen door het gebruik ervan geoefend hebben, om te kunnen onderscheiden tussen goed en kwaad. Voilà. Donc, et la Bible dit que Dus de quand Bijbel zegt, l'héritier est enfant, wanneer je il kind ne melk fait pas geeft, d'esclave, die is niet anders dan een il est slaaf. sous de tuteur. Die wordt eigenlijk... Donc là, nous voyons que le lait, dus we zien dat de melk, c'est Moïse, la dus loi. Mozes is de wet eigenlijk. Donc vous comprenez que Dus je gaat begrijpen, les deux seins de la femme dat de twee borsten van een vrouw, donnent la loi ze geven de wet et la grâce. en de genade. Et pour que l'enfant En grandisse, dat het kind opgroeit, il faut que la maman lui donne dan moet de moeder le sein gauche, de linkerborst après geven. il va lui donner le sein En droit. dan gaat ze hem de Sinon l'enfant rechterborst aura geven. des problèmes. Anders zal het kind S'il problemen ne hebben. prend que le lait d'un seul Als côté, hij alleen maar melk neemt van één kant. s'il prend que la loi, Als hij alleen maar de wet neemt, vous allez voir que dan ga je zien. ça sera un homme charnel Het gaat een qui lichamelijke sert mens Dieu par la die chair. God dient volgens het lichaam. Et si vous ne donnez que En als je les alleen seins maar droits, de rechterborst ça hebt, sera un homme de dan zal révélation het een man van dont openbaring zijn. la vie Waar het ne leven correspond pas à ce niet qu'il est en train de overeenkomt met déclarer. degene wat hij zegt daar. Donc pour que Dus zodat quelqu'un er geen iemand soit réellement echt celui qui iemand grandit is die groeit. correctement, il faut qu'il ait les deux Moet hij seins. ook twee borsten hebben. Est-ce que vous comprenez? Begrijp je? Voilà En pourquoi daarom nous devons donner les begrijp, deux moet hij seins de twee borsten geven. pour que les témoignages Zodat soient vrais. het getuigenis echt Est-ce que vous comprenez? is. Begrijpen jullie? Le témoignage De soit vrai, getuigenis la moet echt vie zijn. Het leven qui se manifeste dat dans zich l'homme manifesteert soit in une het vie moet véritable. een echt leven zijn. Que le Seigneur vous Dat bénisse. de Heer jullie zegent. Que le Seigneur vous soit Dat de favorable. Heer jullie bijhoudt. Puisse vous accorder En dat toute hij sa jullie grâce. al zijn genade zal geven. Et puisse accompagner En dans vos vies jullie vergezelt in toutes jullie sortes leven. de miracles et En heel prodiges veel wonderen zal pour la geven. gloire de son nom. In de glorie van Dans zijn le nom naam. puissant et In glorieux zijn de notre Seigneur machtige Jésus. naam hebben we gebeden. Amen. Amen.